Welkom bij de podcast De Verhalen. Wat dit keer betekent, welkom bij Pension Itzerda. Op basis van een scenario van radiomakers Matthijs Deen en Marnix Koolhaas. Hier is aflevering 1. Wie was het die hier standrechtelijk werd gefusilleerd? Wie was Hanzo Itzerda nu werkelijk? We weten wanneer hij is geboren en gestorven. We weten dat hij de eerste radio-uitzendingen maakte in West-Europa, vanuit zijn huis in Den Haag. We weten dat hij failliet ging en zijn zendvergunning kwijtraakte. We weten dat nieuwkomers met zijn uitvindingen aan de haal gingen. Dat hij teleurgesteld een pension begon. Dat de oorlog kwam. En dat vlakbij zijn pension de Duitsers V1's en V2's begonnen te lanceren. En dat hij die fatale novemberdag in 1944 werd betrapt bij een neergestorte V2. En meteen is doodgeschoten. Maar wie die was, wat hem dreef, deze teleurgestelde, teruggetrokken man van het Friese platteland. Als radio- en podcastmaker kan ik mij in vooral zonder radio net vaststellen. Wat een revolutie, maar dat west haar 100 jaar lang. Nu nemen we een nieuwe aflevering van De Eeuw van de Amateur op. Een podcast die ik maakje met Ipe Driessen. Deze keer doen we het live vanuit het podcastfestival. Radio, dat weten jullie als podcastluisteraars misschien niet, maar dat was een soort voorganger van podcasting. Ik moet meteen, ook bij 100 jaar, dan denk ik altijd meteen aan 100 jaar eenzaamheid, het boek. Het boek? Ja, dat is zo'n boek van Gabriel Garcia Marquez, toch? Ja? Ja, het heet 100 jaar eenzaamheid. Ik vind radio maar dus... het is iets nog ergers, het is 100 jaar radio, ja. Ik vind radio dus eigenlijk het tegenovergestelde van eenzaamheid. Ik vind het altijd heel fijn om... Dat vind ik op zich alweer een heel eenzame uitspraak. Ja, maar als je dan 's avonds thuis bent en er is niemand... En de kat is weggelopen. Dan zet je de radio aan en dan is er altijd iemand achter de microfoon die dan iets vertelt. Misschien iets triviaals, maar dan is dat eigenlijk wel een soort geruststelling. Ben je helemaal alleen, maar dan is het toch nog... Radio speelt in mijn leven een grote rol. Maar van Hanzo Itzerda wist ik haast niet. Van zijn Pakensissers is het verhaal van zijn leven ik een ziektocht. Hij was een lastige jongen, hoor. Bijvoorbeeld, die radio, dat was alles voor hem. Hij werkte dus vaak tot diep in de nacht, schijnt. Dat hoorde ik dan van mijn moeder. Hij sliep dan 's morgens uit en zo. En die radio, dat was het. En het gezin kwam op de tweede plaats, vrees ik. We hebben altijd als familie een beetje het gevoel dat hij toch wat vergeten is. Dat hij altijd wat overschaduwd is door wat er later in die omroepen gebeurd is. Terwijl het toch wel degelijk hij de eerste is geweest die daar gezien heeft het grote belang van radio als medium voor massacommunicatie. Dat is eigenlijk werd er nooit over gesproken thuis. Over mijn opa. En ik denk dat dat komt omdat mijn vader een slechte relatie met zijn eigen vader gehad had. Dat kwam omdat hij nogal streng was, zwaar strafte. En ik ben eigenlijk pas begonnen met me te verdiepen in onze familie en mijn opa. Wat was nou het unieke? U blijft je een boek over 100 jaar radio. En ja, dat brengt dus bij Hanzo Henrico Scotanus Asteringa Itzerda. Itzerda kan je de vader van de omroep zeker in Nederland noemen. En hij ijvert, denk ik, met iemand in de Verenigde Staten. Charles Harold heet de man. Met wie dan de eerste ter wereld was met een eigen omroep. Tevoren aangekondigd met een band met het publiek. Maar ik denk dat we in Nederland toch wel trots mogen zijn op die unieke positie van Itzerda. Want in dat alle Europese geweld met grote landen, waar heel veel geld in radio werd gepompt. Engeland, Frankrijk, Duitsland. Italië. Die waren veel later. Ja. En Itzerda, uit Weiden en in Den Haag vanuit de Beukstraat, heeft dat toch maar mooi voor elkaar gekregen. Hier badde het bedrijfsgebouw van de Nederlandse radio-industrie.
Hier werkt Hanso Itzerda in 1918 met zijn team aan de ontwikkeling van prachtige radio's en orenapparaten. En je komt op 6 november 1919 ik die eerste legendarische uitsturing. Prachtige concerten gratis geven. PCEG. Later op de ochtend onthulde een zoon van de in 1944 overleden radiopionier een gedenkplaat aan de woning in de Beukstraat in Den Haag, vanwaar 50 jaar geleden het eerste radioprogramma werd uitgezonden. Wow, dit is gaaf. De ruimte waar het allemaal begonnen is, zo ongeveer. Ja, ik denk dat als ik het zo zie, volgens mij is dit hier de wand geweest waar de zender gehangen heeft, de voeding. En hier stond dan de tafel met de zendapparatuur. Echt bijzonder om dit te mogen zien. 100 jaar na dato. Het voelt wel gek. Ja, 100 jaar geleden. Zijn eerste programma, het beroemde programma 6 november 1919, is feitelijk een top 10. En je ziet nu nog steeds dat de top 10 is nog steeds de kern van radio. En dat is van radioomroep, namelijk dat je niks met techniek te maken wil hebben, maar je wil muziek luisteren. En dat ziet Itzerda als eerste eigenlijk goed in, dat je met die techniek ook cultuur kunt maken. En met die cultuur een band kan scheppen met jouw luisteraars. Die overduidelijk nep zijn. Ja. Nep, want John de Mol heeft zich er nooit over. 2 minuten noorden, 11 in en is het tussen. Het is binnen de boedel aan mij afgebogen. De Nederlandse Vereniging voor Historische Radio had in gearwerking met beeld en geluid een tentoonstelling maken over de radiopionier Itzerda. Ja, het is voor mij dus heel bijzonder om iemand te ontmoeten die ook Hanso Itzerda heet. Ja. En hoe is het om dan nu die naam weer te zien op al die apparaten die hier tentoongesteld staan? Die naam, daar ben ik natuurlijk een beetje aan gewend. Dus daar schrik ik op zichzelf niet zo van. Wat wel bijzonder voor me is ik ken natuurlijk het verhaal heel goed. En thuis werd daar natuurlijk ook nog wel eens over verteld door mijn vader. Maar wat ik hier heel sterk ook zie, is dat het echt ook hele mooie en mooi gemaakte apparaten waren. En veel van deze dingen heb ik nooit eerder gezien. En ik vind dat wel indrukwekkend. Mijn vader vertelde ook altijd dat hij zelf heel erg onder de indruk was van de kwaliteit van de mensen die in de firma werkten. En hoe mooi ze het echt ook maakten. En dat zie je hier wel terug, vind ik. Dit is de zender waarmee de eerste uitzendingen zijn gemaakt. De daadwerkelijke zender. Ja. Dit is de PCGG, dat is zijn oorspronkelijke roepletters zijn dat ook. Nee, wat ik heel grappig vind is, waar we net dus al die esthetisch prachtige kasten zagen, mooi ontworpen. Kijken we hier naar een stuk multiplex met allemaal gaten erin. Waarom zitten die gaten erin? Er werd voortdurend verder geëxperimenteerd en verder ontwikkeld. En dat betekent dat er apparaten bij kwamen op het bord, weer veranderden, weer verschoven. Ja. Andere dingen werden toegevoegd. Dit was echt een fabrieksapparaat. Die dingen die wij hier zien, en dat waren voor klanten, dingen voor klanten, die moesten gewoon mooi zijn. Ja. Dit was gewoon voortdurend werk en ontwikkeling. En ik weet ook dat er een enorm probleem geweest om die eerste uitzendingen die microfoon goed te krijgen, omdat er echte goede microfoons waren er niet. Dus hij heeft ook toen verbouwd een mondstuk van een telefoon tot een opnameapparaat voor de draaitafel. Zo ziet het er ook bijna wel uit. Ja, het is daar nog. Ja, precies. Zo is het ook. Ja. Dit is dat mooie speeldoosje, ja. Dat is, hij begon ook altijd zijn uitzendingen met een tune. Dat is deze tune. Ja. Uitzendingen worden nog steeds begonnen met tunes. Ja. Daar dacht hij ook over na. Hij dacht niet alleen na over die techniek en het afstemmen van die verschillende onderdelen van wat er voor de zendapparatuur nodig was en dat goed op elkaar af te stemmen. Nee,
Ook de inhoud moest... Ja, zijn grote passie was denk ik toch ook dat uitzenden. Het was het tijdperk van de uitvinders. Op de boeggolf van de wetenschap kwam een leger nerds bovendrijven. Getalenteerde knutselaars. Van dat was hij zeker. Maar hij was ook een jongen uit het dorp. Geen Fries accent. Dokterszoontje. Met 3 achternamen en een brilletje. Ant Heijma groeide op in ditzelfde doktershuis van Weidum. Ze veelt daarom een boon met de man die het hier in 1884 binnenwaard. Ant doet research voor een boek over Itzerda. Ik heb wel begrepen dat jouw grootvader was een ondeugende jongen. Hij had hij was wars van autoriteiten. Ik weet niet waar hij dat vandaan heeft. Hij heeft hier tot zijn 12e gewoond. Want op zijn 12e ging hij naar Leeuwarden, naar die drillschool. En daar zat hij intern. Instituut Poutsma. Dat was als je echt heel veel bijsturing nodig had, geloof ik. Ja. Wat ik heb meegebracht, en dat vind ik zelf ook aardig om eens even naar te kijken... dat is het fotoboek van neef Henk. Hier zie je mijn grootvader, 3 jaar oud. Je ziet een enorm fotogeniek mannetje, dat is duidelijk. Vooral dat rokje ook, hè? Hier zie je hem als student. Hier was hij echt al, dit is Bingen. Dat is een hele meneer geworden in die tijd, dat zie je. Tijdens zijn studie elektrotechniek in Duitsland had Hans al verkering met Gerda, de dochter van dominee Nicolai in Mantgem. Hij mocht helemaal niet bij de dominee binnen de deur. Waarom niet? Omdat die dominee geen licht in is. Hij dacht, dat is iemand van niks, daar kan ik later mijn dochter nooit aan toevertrouwen. Van school gestuurd, en dit niet en dat niet. En hij mocht geen verkering met haar hebben. En dan hadden ze buitenverkering. En door wij als jonge kinderen, dat vonden wij natuurlijk machtig. Hè? Als zij het binnenpad weer langskwam met zijn oude fiets aan de hand. Nou, dan zeiden we, Hans komt er weer aan. Hans komt er weer aan. Hè? Ja. En dan waren wij al op de hoede natuurlijk. En dan kwam die fiets, die kwam hier in dat straatje bij die ringmuur te staan. En dan kwam Gerde kwam in de tuin. En Hans die klauterde over die muur, daar bij de bakker. En ja, als Gerde dan gemist werd natuurlijk, dan kwam dominee de achterdeur uit. En dan kwam Hans weer over het muurtje. En dan zeiden we, daar ridder. Hè? Ja. En wie weet zette hij zijn fietsen tegenaan en dan klom je daarop en eroverheen. Maar hij was ook een jongen uit het dorp. Geen Fries accent. Dokterszoontje. Met 3 achternamen en een brilletje. Die ernaar snakt ergens anders te zijn dan in het dorp. Die ernaar verlangt te vliegen, onzichtbaar door de lucht. Die vliegtuigen wil bouwen, of misschien beter nog, thuis knutselen aan een apparaat dat kan luisteren en fluisteren naar andere jongens zoals hij. Ingewijdenen, met hun eigen zenders en ontvangers, op hun eigen zolderkamers. De oorlog speelde altijd in zijn leven een rol. Al in de Eerste Wereldoorlog. Het begon ermee dat hij zat op zolder bij zijn schoonouders te luisteren naar Morsesijn of zoiets. Toen woonde hij al in Scheveningen zelfs. Maar je mocht daar niet luisteren. En dat mocht hier in het noorden ook niet. Maar hier waren de controles denk ik minder streng. Tenminste, ik neem aan dat hij dat dacht. Dus daarom mocht hij dus een antenne aanleggen van dominee Nicolai, zijn schoonvader. En daardoor kon hij dus ook gaan luisteren met zijn ontvangstapparaat. En daarbij heeft hij het ook getroffen dan, dat hij toevallig luisterde toen de slag bij Jutland aan de gang was. Zodat hij diezelfde dag al kon vertellen dat er een grote zeeslag aan de gang was. Toen nog in geen krant er iets van stond en toen nog geen mens in ons land daar verder van wist. In de Eerste Wereldoorlog docht Defensie een beroep op de kennis van Itzerda. Zo peilt hij stewarders uit van Duitse zeppelins. Als er bijvoorbeeld een vliegtuig neerstortte in Nederland van Engelse signatuur of een Duitse, die overvloog uit Nederland vanuit
dat zat barstensvol vaak met radioapparatuur. En als er zo'n ding dan neerstortte in de duinen van Scheveningen, ging hij daarheen en ging hij kijken wat voor een apparatuur en wat voor schakelingen daar nou in zaten. Zo heeft hij ook lampen daaruit gehaald, waar hij later zijn beroemde eigen lamp, die Philips IDZ, op gebaseerd heeft. Ja. De buizentechnologie maakt het mogelijk om net alleen nog morsen, maar nou ik spraak en muziek trietleers oer te sturen. Het beroemd voorbeeld is de jaarbeurs in Utrecht begin 1919... waarin hij samen met Philips demonstreert wat radiotelefonie draadloos nu eigenlijk is. En van de ene kant van Utrecht naar de andere kant van Utrecht. Ja. Aan de ene kant stond Philips, aan de andere kant stond de radio-industrie van Itzada. En die hebben gedemonstreerd hoe dat werkte. Wat voor moment moet dat zijn geweest voor de mensen die daarbij waren? Als je de verslagen van mensen die het hebben beluisterd goed ziet, en sommige zijn bewaard gebleven, dan was dat pure sensatie. Gewoon het gevoel dat je iets hoorde wat kilometers verder werd gesproken of werd op een grammofoonplaat werd gedraaid. En dat kon je dan horen en dan in je huiskamer bijvoorbeeld. En dat was een magisch moment. Nou, het is een mooi stuk werk. Ik ben echt zeer onder de indruk. Ik vind het echt prachtig. Ja. Je bent er wel trots op, denk ik. Ik ben er apen trots op. Ja. Gewoon ook omdat het gelukt is. Hij heeft later dus ook uitzendingen uit het Koerhuis verzorgd. Hè. Dat ging dan via de telefoon naar de Beukstraat toe, via de telefoonkabel. Dat kon blijkbaar allemaal. En dat werd dus tot in Engeland beluisterd. Dan hadden ze dus blijkbaar in Londen aan de straatlantaarns luidsprekers bevestigd, zodat het daar door de straten schalde. Dat waren echt culturele hoogstandjes. De beste orkesten van zijn tijd. En daar had hij smaak in. En zijn vrouw trouwens ook. Die had daar ook een belangrijke rol in. Die koos de platen ook nog wel op haar smaak uit. Hij heeft zelfs een paar jaar vanuit Engeland ook uitgezonden. Dus hij bond eerder het Engelse publiek met omroep dan dat de BBC deed. De BBC is van 1922, hè? 3 jaar na Itzada. Dit is die periode dat hij voor Engeland uitzond. Oh ja. En je ziet hier een paar van de mensen die ook optraden. Hier zie je mevrouw Van der Wissel, pianiste. En Joyce Arden, kennelijk een Engelse zangeres. Die concerten van hem, waar lijnverbindingen voor moesten worden aangelegd en zo, waren heel kostbaar. Ja. En kosten nog moeite werden gespaard. Hè, ja, maar hij verdiende natuurlijk niks. Er kwam niet, want niemand betaalde een toegangskaartje of een abonnement. Nee, dus hij moest het hebben van vrijwillige bijdragen van zijn luisteraars die hem geld gaven. Nou, dat is geen basis waarmee je zulke dure investeringen kan terugverdienen. Het lijkt wel podcasting. Ja, het lijkt ontzettend veel op de wereld van nu. Want er wordt heel veel geïnvesteerd in allerlei nieuwe dingetjes. En niemand weet waar je nou het meeste geld mee kan verdienen. En het meeste leveren zelfs helemaal niks op. Kost alleen maar geld. In 1924 gaat Itzada failliet. Er is gedoog met de zendmachtiging en de boeren klagen over het lawaai van de generatoren. Maar belangrijker nog, Hanzo wie net een toeke zakenman.
Zijn oomke Arnold, die hem al financieel stiepen bij het opzetten van de Nederlandse radio-industrie, liet hem een pensioen na. En zo binnen de Itzerda's weer uit de bron. Oom Arnold was ongetrouwd, hè? Die hield niet van vrouwen. Dus alles ging dus naar zijn neef. En ja, dat was zijn geluk eigenlijk, ja. Ik vraag me ook wel eens af hoe hij dat gedaan heeft en of hij daadwerkelijk degene was die pensioen hield. Ik heb van mijn vader wel eens begrepen dat het niet een heel erg sociaal iemand was. En bezig was als een vakidioot met datgene waar hij goed in was. En dat was de techniek. Hanzo krijgt no belangstelling voor zijn roots. Hij struint alle registers in Friesland aan om u te zien hoe het zit met zijn voorveen. Het idee dat hij wel eens van adel wezen kan, stiert hem wel aan. In het kerkje van Ter Itzert vindt hij de wortels van zijn stamboom. Er zijn hier 3 epitafen. Dat is op zichzelf vrij bijzonder voor zo'n klein kerkje. En dat zijn eigenlijk in een wand gemetselde stenen monumenten. Het oudste en ook het simpelste monument is eigenlijk van Heiko Meines. Dat is eigenlijk de eerste grietman van mijn familie. Zijn zoon, dat is Baarte van Itzerda, die heeft een markante rol gespeeld in de tijd van de Unie van Utrecht en dus rond zeg 1580. En zijn zoon, dat is Meinardus, dat is dit monument, die is gestorven in 1620. De steens van het geslacht Itzarda is Abrutsen, het lot van zijn volle steensen. Maar een stien van de ruïne luidt op zijn graf in Den Haag. Dat was gewoon een trauma in de familie. Hè? Dus later hoorde ik dan van wat er gebeurd was toen ik wat ouder was. Toen hebben ze me dat natuurlijk allemaal wel verteld. Ja, dat gaat je dan toch niet in je koude kleren zitten. Ze hebben opgepakt nadat hij 2 keer restanten van een geëxplodeerde V2 had onderzocht. De eerste keer werd hij gesnapt door een Duitse patrouille. Ze woonden daar binnen de vesting Scheveningen immers. Hè. Hij mocht daar blijven wonen omdat hij economisch gebonden was door dat pension wat hij dan geërfd had van zijn oom. Maar toen is hij toch weer voor een tweede keer uit nieuwsgierigheid gegaan. Ja, hij was natuurlijk elektrotechnisch ingenieur en hij wilde wel weten hoe die moffen dat geheime wapen in elkaar hadden gestoken. Hè? Met name de besturing. Nou, maar de tweede keer, verdomd, werd hij dus weer gepakt door die patrouille, zeg. Ze hebben hem meegenomen. Weg uit de duinen, uit het spergebied. Met de brokstukken van de V2 onder zijn jas. Ze zullen hem wel ondervraagd hebben. Ze wilden horen dat hij een spion was. Een spion. Een half uur hadden ze maar nodig om te besluiten hem dood te schieten. Wat niet bij die Duitsers opkwam, is dat ze geen spion hadden gearresteerd, maar gewoon een groot kind. Een onderzoekend kind dat wil weten hoe de wereld in elkaar steekt. Een kind dat een wekker uit elkaar wil halen. Gewoon om te zien hoe de radertjes tikken. Ze hebben hem doodgeschoten op landgoed Oosterbeek. Nimmer van de familie had eerder naar het plak van het onheil zocht. Een student uit het verzet ontsnapt onder executies. Hij tekent letter een kaartje om te markeren waar de Duitsers fjouwerman deersketten. Deze hier, kijk. Dit hier. Maar dan zou het dus volgens de tekening 1 boom verder moeten zijn. Maar dan zou het dus eigenlijk deze boom moeten zijn.
Als je dit hier zo ziet, allerlei beschadigingen aan de boom. Dus het zou zomaar goed kunnen zijn dat het hier is. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps de malentendu. Dan moet dit ook de plek geweest zijn waar ze zijn ring gevonden hebben. À savoir comment. Want ze hebben zijn ring gevonden en daardoor wisten ze dat hij hier moest liggen. Dat heb ik wel eens van mijn vader begrepen. Le peur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Hoe mijn oma erop gereageerd heeft? Nou ja, depressief. Ze was zichzelf niet meer. Ik kwam haar dan wel eens tegen in huis, een groot huis natuurlijk. En dan vond ik dat ze zo raar staarde voor zich uit en zei: dag oma. Nou, dan antwoordde ze wel, maar ja, er was geen contact of zo. Tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps de malentendu et le temps perdu. Dat is toch ook wel verdrietig. Dat is verdrietig. En daarna is hij tijdenlang vergeten. Maar in begin jaren 60 wordt hij opgegraven als het ware. Als de pionier. Want kijk, hij werd vergeten omdat de omroepen die er inmiddels waren in Hilversum... die zeiden van ja, wij zijn de start van de omroep in Nederland. Vooral de AVRO die zei dat. Die is begonnen in 1923. En die zei wij zijn de omroep die het eerst in Nederland was. Soms ben ik heel blij dat we in de tijd leven waar ik leef in ieder geval. Omdat ik er niet aan moet denken dat er niet een apparaatje met een knopje in mijn huis is... waarin die ik 's ochtends aan kan zetten. En dat er dan iemand is die er iedere ochtend is. Yeah. Dat als ik 100 jaar geleden had geleefd... dat het zo moeilijk was geweest om de stilte te verdrijven. Dat is het, ja. Dat kunnen we ons moeilijk voorstellen. Dat de mensen eeuwenlang in stilte hebben geleefd. Vrijwel altijd. Behalve op straat en zo in gesprekken. Maar thuis, en 's nachts zeker, totale stilte. Televisie geeft beeld. Bewegend beeld en geluid daarbij. Heel aantrekkelijk voor veel mensen. Een miljoenen publiek mee bereikt. Maar wat het niet kan geven is verbeelding. Dus dat je je eigen verbeelding aan het werk laat gaan bij iets wat je hoort. En dat is altijd de kracht geweest van radio. Heel intiem eigenlijk. Ja. En daarom wordt radio absoluut niet weggedrukt door televisie... maar eerder gestimuleerd zich te ontwikkelen nog verder in die richting van de verbeelding. En podcast is daar toch een heel mooi voorbeeld van. Ja. Afgelopen maandag werd in een fabriek in Leeuwarden de laatste hand gelegd aan het gedenkteken van Itzerda. Het 4 meter hoge, uit roestvrij staal opgetrokken object werd gemaakt door Harmen Abma in opdracht van het gemeentebestuur van Baarderedeel.
Jusjes verve lippen in een wit en bleek gezicht. Reerde pumps, net hooskonken. Ek glinsterhegen. Heel opstutsen hier. Pikzwart om een holle teert. Zinnebril en houtje touwtje jas met blauwe capuchon. Verware tekens tussen moren. Slieten klinkers van de smelle kulde zak. De kweek squalle steeg. Daar voel ik die Chanel boesdoekje mijn initiaal. Waar is mijn tricks couperus van de oude kweek. Een leefde die het naïeren vuie mord benen. Door roegelende wudden tussen die bewasten trog. Het begin van literatuur. De Berte van een schreeuwer. Nou, 50 jaar later krijgt het stal in een fictietegel poëzie.